Boomba speelt verstoppertje. Boomba en zijn vriendjes spelen verstoppertje. Boomba telt af. 1, 2, 3, 4. De anderen lopen snel weg om zich te verstoppen in het bos. Zou er iemand achter deze struik zitten? Ja hoor, Boombaloo die heeft zich al verstopt. En zou daar nog iemand achter de olifant zitten? Ja, daar loopt Guido. Je kan hem niet zien. Wie niet weg is, is gezien. Boomba gaat op zoek. Wie zit er achter deze boom? Laten we eens kijken. Nanadu, de beer. En kijk eens, wie zit er in de boom? Kuikentjes, ja, maar er beweegt nog iets. Oh, Tumbi de olifant. Boomba zoekt verder. Wie is dat daar in de struik? Snel eens kijken. Ha, gevonden. Het is Lorre. Guido die heeft zich verstopt in de boomstronk. Maar zou er ook iemand achter de boomstronk zitten? Boomba sluipt dichterbij om een kijkje te nemen. En ja hoor, daar is Poppa. Achter een grote struik vindt Boomba Pantoef, Zazati en nog iemand. Babaki de hond. En hier zit ook nog Kiwi. Dag Kiwi. Boomba heeft iedereen gevonden. Hoewel, iedereen, behalve Boombaloo. Zit Boombaloo in de boom? Even kijken. Nee, Boombaloo zit niet in de boom. Zou hij dan misschien achter de rotsen zitten? Nee, ook hier zit Boombaloo niet. Ze roepen allemaal samen, maar Boombaloo, die komt niet. Plots horen ze luid gesnurk. Oh, waar komt dat vandaan? Oh-oh, Boombaloo is in slaap gevallen. Die gekke Boombaloo. En hier is de mol. Die moet heel hard lachen. Boomba heeft iedereen gevonden. En nu mag Boombaloo aftellen. Wie heeft zich al verstopt? Kan jij het zien? Kiwi heeft zich al verstopt. En wie nog? En Guido de pinguïn. Wat was dat leuk, zeg? Verstoppertje spelen in het bos.